Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. We hebben verder mooi muziek. En de muziek is van Siep van der Ploeg en Gay Reinders. Ik hou van die. Mijn naam is Thierbe Witteveen. Ik zit hier nou staan zien hier bij lokaal omroep Radio Eenhoorn in mijn naam. Ja, begon als technicus op de reportageauto toen 12 jaar wie kabeltjes uitrollen. Ja, langzamerhand teruggroeit. Hier wij even in sporthal de draaien weer in Friendship, hoe het gaat, maar het doet open. Walter Miedema. Walter Miedema. Jerk op dit moment geen Walter Miedema en zocht me in techneut hebben dat de knappen goed staan en de knappen die staan net helemaal goed. Nou, dan pakken we er gewoon een plaat bij. Wie schuld? De moest het correct voor de show even een schoon meegedaan en de knappen uitzetten. Ja, ik ben besmet met het de radiovirus is er wel eens. En dat heb ik dus en ja, ik ben hier gewoon net mooi te slaan en ik steek hier een heel soort tijd in gewoon omdat ik het geweldig vind. De keren dat ik het denk van, daar doe ik het voor, dat is de PC in Friendship. Dan dat de finale west is, iedereen flint het veld op. En dan staan de eerste van nee, als eerste, ja, de winnaar heeft. Dadelijk naar de volgende plaats geef ik nooit voetballen en dan jaren we eerst even bij Sint-Jabik in AVV, want die wedstrijd is ondertussen die. Ik ben heel nieuwsgierig. Zodra er bij een evenement is, dan rijden ze dagen Friendship bijvoorbeeld, heeft een microfoon en iedereen was er denkt van hé, die het wat, dat wil ik vragen. En als je gewoon nog strijd erin, dan zie je dat net van. Akrum Dron Riep en Sint-Jabik in AVV zit op dit moment, nee, hier zal dingen 3:12. Tot aan de klok van 3 uur. Zonder vrijwilligers er is geen Radio 1 horen. Dus het enige wat de meeste natuur op 100.4 is een bak roers en meer net. Zoek voor meer informatie over Varenoor op uw Facebook-site.